dan is het klinkende kleren jest. Dan hebben we het over stormig waar en storm. Dan hebben we het over rein, flink wat rein. Dan hebben we het over wie het waar. Ik de komende dagen. En dat alles onder invloed van de ex-orkaan Irene. Die restanten zit in de depressie die bij Schotland lag en stadig in Scandinavië op ziekte. Wel, in het weekend komt een hege drukgebied en dan wordt het nooit meer waar. Alles op berichtje zetten. Joen, eerst rein, flink wat rein. Daarna buien, we komen ze op Tonger, we komen ze op Wiensteden. Zwieren Wiensteden. En ik vannacht weer buien, we komen ze op Tonger. En verder is een paar opklarings en een temperatuur vannacht om bij de 12 of de 13 graden heen. En natuurlijk waait het hut onstwarmig, krijgt zo'n 8 en de wind komt uit het zuidwesten en westen waait vannacht. Morgen, ik heb weer een roege dag. Een dag met buien, een dag met wel wat zinnen. Dat ik droege perioden. En als ik het over buien heb, dan komen ze op Tonger, dan komen ze op Zwieren Wiensteden en een temperatuur om bij de 17 graden heen. En dan de wind. Het onstwarmig in het kustgebied komt uit het westen waaien. Verderop de provincie een krachtige wind betekent het. Dan zetten we terug naar de orendagen. Ja, tonge. Een dag maar betekent rein. Flink wat rein ik. Een koele dag, een koude dag, een kille dag, 16 graden. En nog altijd die hut onstwarmige wind in de kustgebieden. En die komt dan uit het westen en het zuidwesten waaien. Nou, misschien laten we wat meer noordwest. Maar dan komt het. Vreed, een enkel buiken. 18 graden. En sneeuwen is het gewoon naarsimmer. Ja, het betere waar komt in het weekend. Dan hebben we het door een droege dag, hebben we het door 21 of 22 graden. We moeten morgen maar weer even in het jestwaar zien.